Na de voor Nederland fantastische ontknoping van het WK Dart in Londen kon men zich in Hotel Asteria opmaken voor de 5e editie van het nieuwjaarstoernooi. Een toernooi dat ooit klein begon. Dit is ontstaan doordat ik organiseerde onder het personeel gewoon als een beetje gezelligheid een klein darttoernooitje. En op een gegeven moment kwam het idee op om dat zeg maar een beetje groter te gaan maken. En gedacht van oké, daar kunnen we ook van buitenaf mensen bij betrekken. En ja, uiteindelijk is dit wat het is. Ja. En dat hield in dat er 141 darters aan het bord verschenen. Een getal waarvan de dartsliefhebber enorm enthousiast wordt als dit na 6 pijlen nog op het scorebord staat. Onder de deelnemers dit jaar een aantal bekende namen. Nou, de bekende namen, onze verslaggever van RTL 7 is hier, Koos P. En we hebben als WK-deelnemers Jermaine Watimena rondlopen en Thierry Hendricks. Voor die laatste is het een bekend toernooi. Nou, ik heb de eerste editie gewonnen en dat was heel leuk. En mijn ouders reden dit toernooi qua wedstrijdleiding, dus ja, dan kom ik elk jaar terug natuurlijk. Ook Koos P. is nog steeds een bekend gezicht. Al is dat tegenwoordig meer van de televisie. Ja, alleen maar van RTL 7, niet meer van het gooien. Dat is te lang geleden geweest. Maar ja, daar kennen de meesten me wel van. Dat deed ik allemaal internationaal. Ja, nog een paar Europese titels en wereldtitels gepakt en dat soort dingen. Maar dat is allemaal in het grijs verleden hoor. Dat was je zeg maar in de tijd van Cruijff. Maar waarom ben je ermee gestopt? Omdat ik te oud word. En toen bent u bij RTL 7 gaan werken? Ja, dat deed ik tussendoor ook al bij. Weet je, een beetje beunhaasen en zo. Helemaal leuk. En mede door deze zender is de populariteit van darts flink gestegen. In Nederland, dat er bekend. Ja, we komen net uit een gekkenhuis vandaan. Hè? Met Michael van Gerwen, wereldkampioen Brabander. En ja, dat is een grote sport geworden hoor, ondertussen in Nederland. En waar Koos P. het WK vanuit de studio bekeek, mocht Thierry Hendricks het podium in Ellipelli betreden om zijn pijlen te gooien. Ik vond het heel gezellig, ik vond het heel leuk daar. Ik heb genoten van elk moment, maar ja, ik verloor van Peter Wright. En die man haalde de halve finale, dus die jongen kan heel goed gooien. Maar volgende keer is voor mij. En ik heb gehoord dat je daar een dansje op het podium deed. Heb je dit ingestudeerd? Heb ik niet ingestudeerd, het was gewoon puur natuur, gewoon lekker spontaan. Ik denk ja, ik moet elke seconde genieten, dat deed ik. Zo ben ik gewoon. En de zaal deed het ook, hoe vond je dat? Ik vond het gewoon heel gezellig en ja, de volgende keer dan ga ik me iets meer concentreren op het kunnen. Want dit was gewoon heel leuk, amusant en voor entertainment te zorgen. Ja, ik ben meer eigenlijk van de serieuze darten en dat komt volgende keer wel goed. Op het nieuwjaarstoernooi in Venray wilden beide heren natuurlijk graag winnen. En maak je kans om te winnen vandaag? Vraag het aan het einde van de dag nog een keer, dan weet ik het. Nou, niet meer. Hoeveel heb je al gewonnen? Hoeveel heb je verloren? Ik heb behoorlijk wat partijen gewonnen, maar ik heb net verloren helaas. Dus mijn tegenstander was iets beter als mij, dus ja, heeft hij goed gedaan. Op de halve finale bevond ook mastercaller Stuart Clark zich op het podium. Ik ben degene die staat met de microfoon, de scores om te roepen. Maar even de schrijvers in de gaten houden, de spelers in de gaten houden. En ja, je bent scheidsrechter, dat is wat ik doe. De finale werd uiteindelijk gewonnen door Ahmed Ahmadi. P. mocht zich in Venray de runner-up noemen.